Op het Reinoud College leren de leerlingen meer dan alleen de stelling van Pythagoras en de zwaartekracht. Ook hun maatschappelijke rol in de samenleving is daarbij belangrijk. Dit wordt vandaag bekrachtigd door het zetten van een aantal handtekeningen. Dit werd gedaan door het Reinoud College, Hulst voor elkaar en de gemeente. Maatschappelijke stage is niet meer verplicht, maar toch wordt het hier nog gedaan. We zien dat de participatie van jongeren al jaren terugloopt in de maatschappij. En we vinden het als Reinoud College heel erg belangrijk dat de leerlingen ook een bijdrage leveren aan deze maatschappij. En dat is niet alleen de lessen wiskunde volgen of de les natuurkunde. Maar dat is ook bij elke vereniging die ze binnenstappen of elk festival waar ze komen. Draait voor een groot gedeelte op de vrijwilligers. En wij vinden het belangrijk dat onze leerlingen daar iets van meekrijgen. En ook op termijn hun steentje in bij gaan dragen. Ook de leerlingen zien er het nut wel van in. Ik ga naar de Zeeuwse Marathon tussen Hulst en Terneuzen om daar als vrijwilliger te helpen. Ik ga nog zien wat ik nog ga doen, maar ik denk dat er wel heel veel leuke dingen zijn. Als ik het wist, dan zou ik het ook wel doen, want het is wel een leuk iets. Hulst voor elkaar hoopt dat de leerlingen erdoor geactiveerd worden om vrijwilligerswerk te blijven doen. Zeker, hopen we zeker. We hopen dat als leerlingen er op school mee beginnen, ermee in aanraking komen, dat ze merken dat het zo leuk is, dat het zoveel voldoening geeft dat ze het daar jaren daarna blijven doen. En daarom werd hier op het Reinoud College een bekrachtigd samenwerkingsverband ondertekend. ZVL. Omroep ZVL.